up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasa bayo koromo we wato wispo de mama sernang. Ayun sufsrana sepse karuko archi de prespartori. En uneweri we gwanga langa. Je verstang archimalu kuma baro di North Gogomit, Zuidoost Gogomit West, Isabi en Miss Don Jaso nanga bararut. Ja, masra gambo, de bagati de fuchare presparnyoso. Ja, fosubiji, ja bar aladesman ordina trase de diaspora de senamang, di da trase we barrio odi, en we accident hadden bangi de sturu, fuko archideen prespartori, want tide, wat ook over algemeen toren, want sanef zijn sernang, en bepaalde ma abe egidegi, maar natuurlijk, senang sefsa, je legt hoe uit, please was aan de. Ano sa mga gambo? Iya bararut want dan mis domina nga omniles nana sasa, want isab desmata bijismato. Ja, ja. Dus de saba politieke geschiedenis. Juist. En dan megos dat op de school, dat de leg me des aan uit. En dan kon verstaan, dan kom ik een analyse. Dus in feite, aparte bedrog op een systeem. Dat waar er een sterke leider is, de man broko een leider dat hij. Even verstaan. En dat hebben ze in 2010 ook gedaan. De man leert afvallig voor haat goede leiders. Creëer haat, wrok, nanga desandati tegen goede leiders. Omdat zijn de lukuno, if je de in een men, want dat na den, de man die in een men, de man om mek beleid, je sabi toch, de man na populistisch, hori sweetie, kwetje lek voor in een ren, je sabi de man jinja, dat de man bangay. En dat verrekenen zichzelf aan de saati. Dus dat na paarse bedrog. Je sabt de man van actie. Ja, ja. Je begrijpt. Dus om tak de san lek vast aan de. En nu zie je een schreef fenomeen het dagen baga. Want Masara Panka, die na woordvoerder van paarse bedrog. Ik kan en dat hè. Ja. Dat padataki ano abno tegen VAP, maar wel tegen Chan. Sana comedy dat hij nog kan leg me uitbrengen. Want dat mijn man begrijpt, want hier ja, voorziet ipitje. Masara Santoki, na president van Kondere. Ja, en los daarvan na mana voorzitter van partij. Ja. Dat samsa, our revolutie, iwanipsa in VAP, voor de man Trowechan, omdat we vrede chan. Na dat na sanita gaan Ja, dus dat hij. Dus heb je argisa de mijn takkie. Eigenlijk nou, dat bedrog toch? Ja. Hoor afvallig afspotu. Ja. Nou volg je hoor afspotu. En ik weet hoor afvallig afspotu. Dat na de man handscherf. Dat na ook toen meneer Panka persoonlijk. Ja. Maar ik weet hoor afvallig afspotu. Want ik wil ook in verleden toe. Ja. Want mina direct met takkie. Ja. Ik wil ook para. Ja. Want dat was dit ook. Ja. Parasiti. Is dat parasiti toch? Ja. Oso bobo. City of para. A para was aan nee. Ja. Dus je ziet dat na mijn stijl. Dat na bedriegen. Dat na bedriegen. Dat bedrog. Juist. Dus daarom ben je leggen uit dat hier nou. We gaan niets tegen de VAP'er. Dus in principe, maar niets tegen mij. Dan jou, want wat VAP toch? Ja. Alleen een leider vee. Omdat ama in vrede een leider, omdat een leider voor nu, aan ons soboto man. Nee. Ama soboto. Maar ik snap samen denk ook toe. Ja. Omdat wansane bronde man bere en aan wansan nomo. Die de man draagt vroegtijdig over. Ja. Dat mino mamoro. Juist. Mi blos chatu. Ai. Mino man do not moro, mino man seki, mino man go no one say me just tong ino an komchi. Mino man pai next. Not ino man pai. Ja. Dat Masara Santoki kon dat takken. Dat pura volk uit dat zand zei, jupota volk. Kan je na zand dat je bronde man bere. Ja, ja. Dus als hij stoorde de man, want de man, taina denk je dat het dat meneer Bouterse, toch? Die allemaal sa verkiezing. Ja. Maar dan mami je luka financiën toe. Ja. Meneer Bouta luka financiën, dat kira me beklem. Ja. Dus in jullie mim klari min man. Dus dat mij berekent dat Santoki, leider van VAP, de president van Suriname, abasere probleem. Meneer Panka, dat nana tori lega volk uit dat financiën als
economie voor zijn allemaal zitting. Ja. Dus aan is doen volgens een wet. Ja. Volgens een wet, tenanga een laatste day. Ja. En dan mij draag abra. Sasane worko. Als een visie, ben je toevallig een systeem dat in de scatera kondre, in de Ja. next is In de wat noti. Juist. En dat Masara san toki na een team kong. Ja. Dat de man poer ano jude poer era. Nee. Nee. Want je bent daar in ik bak. Juist. De man poera volk. Ja. In een san say troa volk. Yes. Want baka verkies heeft 2015. Ook dat de san lek van de san Ja. de. Ja. Ja. Hmm. Dat direct a president die de na weilen. Kon leggen dat de broekerim sterk. Ja. Aandoen aan de sanatum taibere. Ja. Dus de besabikba. En ik zet nog een schepje erbij. Ja. Tante Jenny dat afgelopen verkiezingscampagne ving. Dat 2016 na de aan neti de bem lonsuku pedogo lenmon of DC. Dus in feite, als het gebeurt nu, en ego om ontwikkelen van konderen, ego moro voeren om machti. We willen macht hebben om een paar dingen te bewerkstelligen voor onszelf. Ja. Niet voor het land. Dat natuurlijk. Isabi toch? Dat niet. Want ik daag ze uit, meneer Panka, je nou woordvoerder voor hem, voor een paar bedrag. Maar daag u uit dat Togos dong, dat tjentja beleid. U tjentjeng, dat met mee. Ja. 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 Dat hem doet toch. De je voor de subsidie, je voor alasani, Verandering toch? je verandert toch. Ja toch? Ja. Dan sa wan shifa wogo. Ja. Ja. Want je er jaso. Ja. If ya want dito soro. Nou, die krime lepelen uit de potdressie van Nyumburudu naar vers meti Ja. kan grokon tapu. Ja. Maar no kan go taki nee yo liba soro meka pori de yo la si futu. Natuurlijk. Dus die leggen volk uit, meneer Panka. Ja, ik voor ter aan de rest. Je legt uit dat je change. Maar je kan masara Panka. TU goes dong. Dan masara gambo legt uit wat ook. Dan de sansang president Santokidu. Dan poede omdat je legt uit je change. Dus alle de sang subsidie, waterleiding, IBS, telesuur, alles aan het poro. Meka volk gomoro shuti, asan gomoro. Dat ik beloof. Ja. Dan was je sayoman doen. Omdat, if je no doet dat, dan mi actie misere pap, saye kon doen. Zij kon doen. Ja toch? Nee, maar Sandisi, dat we leerden smataki, desma epina. Je moet een volk opvoeden. Natuurlijk. Geen voeding geven. Nee. Je moet een volk opvoeden. Ja. Je sabi toch? Ja. Dat je lukus heeft sa, taki, je leraar volk nomo voeden onhebbelijk. Je leraar volk voeden grofu. Ja. Ja? Ja, want- Ja toch? Want meer was actie de masarga. Meer was mij met bar ook toe. Maar dat je rent chantang dat is nog wat oorlog kwam er nou. Revolutie. If chantang, lik president. Ja. Wat paar zo bedrog man. Hij legt aan het uit. Omdat luku no, de maat na Sarasara. Ja, maar rem zei aan de man je aan konderen. Ja, dus Ja. de man want vooruit gaan van konderen. Nee. De man want vooruit gaan voor denserefi. Ja, En ja. tem tak denserefi. Het is een handje voller. Ja. Want alla de volgeling. Mine neem de kwalijk, de nog kan je pissen weten het niet beter. Ja. Je verstaan? Want de teki sa de man e jiden. Dus Ja. a gef sa de man spoit jiden. Dus dat hier. Want me bedoel taki, inwa if meteen wan birti. Dan, te dei opo dan mishi die spot part fraga, dat pot groen fraga, dat pot oranje, dat pot jerry, groen, en zo. Dan nom takanga desma. Natuurlijk, in dat hier. Ano mi birti. Nee, je buurman toch? If mi fadon tap mi jari, smaf mi no da oso, ma buurman dene jari, ama shim fadon. Dan, ama koyep, mi ara. Natuurlijk. Zo liever in zijn toch? Zo wel, libi. Ja. Maar de man die chawan san contacti haat nanga worok moes de in tegen man. Ja. Isabi en een uitspraak dat hij irriteert me. Ja. Omdat hij nog kan taki. Taka san lek vast aan de man no kon nanga bedrog nanga bedrigi want to wet bedrigi. Ja. Je verstaat Ja, toch? ja. Taki i abe tegen a president Santoki. Maar niet tegen VAPR. Niet tegen Ah, VAPR. VAPR. Dus meneer Santoki no VAPR. VAPR doet ook.
Nee, a man of vea per. Die man is een via peer. Ja. Na man was na man. Nou was er na man. Ja, sasa euro ko. Isabi toch? Ik raad toch. Dus dan, i 2010 i doing, Ja. die vernietig gaan konderen. Pota konderen in paimang. I verstaan toch? En in berekend dat masarasan toch i be waarschuw bij de oppositie. Ja. Tak desan saye doen na paimayo potu en de chief voor pa. En die daarna de is werkelijkheid geworden. Ja, want kijk, Santoki doe. Santoki rokan IMF. Ja. Oh, natuurlijk, als hij bij stranga, ja, volk. Santoki bi leggen de laatste die IMF klaar is. Ja. Dan moet ik hier bereiken een niveau. Dat betekent, moet je afvallen bakken, we geven weg. We geven terug. Santoki de business, maar je ziet er want iluku, no ba, na vakbond. Ja. De man zit wel partorik bagi de man. Juist. Ja toch? Ook toe, de corruptie, ook de money toe. Ja. Dus dan met bereiken dat hier no. Te you kono. Ja. Sayogo leg uit. Sayogo leg uit. If jere ja, mi e dag de uit. Hey. Mi no sabi kan de man ab money na mars. Want if de ga song bronden. Ja dan. Isabi toch? Ja dan. Dan kan de dan ga mars. Kan je ook Oppenheimer toe elkaar ook. Kan je ook dat ook? Oppenheimer, ik zeg toch, zoveel procent rente. Dat betreft voor ons gaat naar Venezuela. Dus dat is een probleem. Want naar de slag dat die, want met Lukuk Bataki, if you look at them, de man zei Rokoja, de buitenlanden, bij Lukuk Bataki, het was ook moeilijk dat voor gratis. Samino hoop, maar dat is een man. Ja, dat is ook hoop. De man dan. Alleen, te no ete, Minosino beleid, de man leg uit zijn go toe. Next minimaal lees no asani, leg de mij tak no more. Geheim, rustig, we zijn rustig. Ja, Archie komt tegen je was aan Bararut. Die de man is 2010 en mine frigita, want de bijjes maar de leg me uit. Oké. 2010 die de man steken na zijn systeem. De man leert hem tegen vinden. Ja. Hem tegen vinden. Isabi toch? Ja. En dat de man tek apparaat. Ja. Dat de man pompen van volk. Ja. En met Sarah deel dat die. Want te no a deel dat de na katibo. Ja. Ja? Ja, nog steeds. Ja. Jere ja. Wa jarte wan politiek leider beteji wan tusma. In para. Ja. Tak jere ja. Want de ora man spotuto. Ja. Tak jere ja. A seje. Sa yamutaya. Ja no? Water sa furu no so. Luku saip sa ti de na dei. Im luku de san seipsa. Dat want tak ino wan ontwikkeling. Ja. I wan in nyang. Maar ino wan ontwikkeling. En de man sapt dat na zwakte van volk disi. En de man van parse bedrog en met misbruik van sandadi. A zwakte van volk. We moeten werken, keihard werken. Ja. Isabi toch? If we no be workotaranga bararuti de ku besa mas donja. Nee, tuurlijk niet. Tuurlijk niet. If we no ba een rechte rug. Ja. Dat mijn woord is mijn woord. Ja. Ik ben niet te koop. Je verstaan? Dan zaten we niet hier toch? Nee, tuurlijk niet. Dan ben je straat en met TikTok en barlauw. Je verstaan? Ja. Dus je moest voeden van volk op van volk op een ordentelijk Libi. Ja? En de portie van in Poerden van portie zei voor de mensen middenklasse. Want dat bij de NDP naka middenklasse broko. Ja. Alleen dat de porties mafie kan kwetje de lek voeren in een ren. Ja. En dat is een kwalijke zaak. Ja. Je verstaan. Want ik heb heel veel meegemaakt. Ik kan een hele boek schrijven. Ja, is dat. Over de Sani. Pedeman, char afvolk, saka afvolk disgo. Dat afvolk nou kon de zo dusdanig afhankelijk dat de wiso te de katjes van pakket. Fakang. Ja. Want volk die bij worokot taranga. Die bij Archie ibab de politiek leider mineta corruptie no bede. Ja. Maar fosugo moro faraku Archie wan poku. Aya sabakutain. Ajeng. Buriami, vai da vini,
ye jotemi, fight a firo. Ye love me, fight a firi. Jarusuma, kaba mi bakao. Ye love me, ye kosi mabaka, ye ogri mabaka, ye jotemi, mate lukumi, la fire firi. Jarusuma, kaba mi bakao. Ye buriami, fight a firi, mate jotemi. Fight a firo, ye love me. Fight a firi, Jarusuma, kaba mi bakao. Baba good time. Tangi tangi me begi funo kirimi, tangi tangi me o begi funo kirimi. Ondre baya me begu bana. Tangi tangi me begi funo kirimi, tangi tangi me begi funo kirimi. Gorota bugunu na jau komite, agorota bulibi diweshi de na jau konsabe. Tangi tangi me begi funo kirimi, tangi tangi na me begi funo kirimi. Abileto, me begi baya. Tangi tangi me begi funo kirimi, tangi tangi me begi funo kirimi. Masragado ye krimi pasi, me mi muaka, wayala ogri, nangade maka. Tangi tangi me begi funo kirimi, tangi tangi na me begi funo kirimi. Wabileti, wabileto, wabileto, wabileti. Tangi tangi me begi funo kirimi, taja. Tangi tangi me begi funo kirimi. Wabileti. Dat doe we hier. Dus we beetje uno seka bom, uno tan seka bom. Ja, met de regering klare worko. Natuurlijk. Da demande konkotek de worko. Maar moro belangrijk moro prins pari. Umus worko in a kondredisia. Vind ik ook. Ja, worko ungo do best, ungo do sani. Uno musus dong e wakti. Want bonfurus manuno etak ai. Da sweet libo kombaga. Fire bouw wan kondre op zo. Huh? Dus dat die? Ano kang. Nee. En dat je tak de sandasma ate brong. Ja. Omdat je isabi, je bismanong mananga de waarheid. Dat die. Isabi toch, ja tarawana, ab minderwaardigheid complex, dat je tak de sans, dat de vierlijke kosje kost den. Na lekte abwam chino oso, de tegen de waarheid. Ja. Isabi toch. Bijvoorbeeld in optegi, i umap ching, bij wijze van praten. Dat te waka strati lukbangai ai de boyo brokoi ai. Dat te waka dat tape ai ane shipego. Isabitok. Inom tegap te precies le fasande. Juist. Da asabi. Ja. En dat uno edu. We tegi precies meki begreep, meki verstaan. Dat uno man libi sodoro. Ja. Isabitok. Neuroko, tumsi voor Friday de. Ja. Ja toch. Tumsi voor Friday. The first one Friday, one sanode. Want, hier no. Dus, wanneer sommige haar job, denk dat zo je wan volk. Dus tegen volk wan Friday dat de lobby. Isab de swatje baas toch? Ja. De baas die net deug. Ja. Isab het toch? Dan mijn berika wishulek worko man. Ik kijk salto in a worko pene presteren in producer. Isab het toch? Maar man het je not want him loba malek baas. Na sam ngai shen serefi. Dat die. Jij voorziet dat met dat baas, maar nou met dat manager toch? Manager. Van manager zwak. Ayer bedrijf heeft vadom. Ayer bedrijf heeft vadom. Nogmaals, met Halasani, omdat me ook toe op de familie, Japanese familie lijkt. Ja. Maar in een kondresser dan, Rocco, te veel vrijdagen. Vrijdag is shooty. Ja. Maar te veel vrijdagen.
Dat safe zijn kondre. Alla se tapu, asane waka, da ulik sanamang, da do kraga yang asane waka. Ma in euro ko, lek say taki in euro ko. En a Japanese Freddy sa ma bewani. Ja. De man takere no. If you want relax, they take for love. Take for love, want je work Ja, they go also, they go zonanga i ching. If je gaat moskee. Moskee, they go firisani. Ja. Want je kiest de Japanse dag. Ja. Je kiest zo de moro. Emigratie. Alla zo sani. Alla soort sani. Dadelijk- Furu to. Dadelijk je kiest Dogla de ook toe. Dogla day. Ook, dat bedoel ik ook. Don't have do Dat nothing. we doen niks. Dat is dong. Dat is door de eind van moe. Ja. Dat je niet salaris, hè. Nee, dat je... Je want niet zes. Nee, dat je op Facebook. Kom Ja. graag versterken. No stort het. Weet je AKB no stort het. Alla de door dat die. Want if je work, ino karike tapalanti AKB. Nee. Nee. Dat een bedrijf Ja. of lanti. Ja. GN. Je verstaat toch? Sang a regering doe, de tra regering, Ja. dat de ma isabi ja soms maar de ma go make it change, de ma Ja, ja. kweli ba voor Ja, ja, dus dat die. Dus de soort tor dat af desma dat die. Maar ook to desma dat moest op het napu. Ja. Ja? Ja. Fuluku fade e deel a day in. Tak de a day, ala day fu de moest de productief. Isabi toch? If a wiri meki, if na saye, prani go prani. if a prani Ja, go tuurlijk. prani, me bedoel taki, if you go work on je wansma. Ja. Want ik heb tijden meegemaakt, Ja. mi mana fokching, Ja, ja. isabi toch, dat we bronkrofaya, Ja. dat mi mai sibi skoro, dat je mi magba sibi skoro, dat ne ka osete, de go roko je tumo foro ete. Ja. Isabi Ja, toch, ja, ja. ego was ego Ja, trichi. Ja. Ja. Maar doe boom. Ja. Helemaal goed. Ubaba kans ube man ga skoro. Apiste dat pakket bij prati. Nee, Pakket doen we dit ook. nee. Dus dat is maar dat ben sugar, dat ben uroko. O de be woro ko ibe shoga, ibe dusani. Ja. Isabi toch. En ibe sheng fosi, Ja. aboiti. Ja. You be sheng if buurman a buurvrouw e parani da june parani de ja agronfi bus busi. Ja. Ibe sheng, ino bene no man ka doro si. Serieus. Nee Dat toch. ben de fossie. Ja. Oké, dus in principe, sang of sa in akkoord eigenlijk. Sang of fout in akkoord. Politiek, paarse bedrog. Paarse bedrog Enzovoort. siki a kondere disi. Ja, De man ja, siki a kondere. ja, ja. Omdat altijd, luku fosi de man kataki ya paket sani, ibe ab lansi gron nya bede. Ja. Desma be go teki nya na lansi gron. Ja, ja. Maar tasma be go teka nya lansi gron. Go luken gron. Sabade, Alassane. Alasan be de foure la prasi. Je verstaat toch? Ja, ja. En atenda dat Ja. ate sonde we nya fouru meti. Ja, dat mis jij. Maar titena dei une verlang dat if you aten modern. Ja. Maar sa de bijisma fu be do me ku dwe modern. Juist. Me ku dwe anders. Isabi Ja, toch? ja. Maar no meki sma politiek coachiu want 5 jaar lang heeft deze president het volk opgevoed. Ja, ja. Voor sorry dat disna a daadwerkelijk Libi. Dit is naar Libië. Disna a Libi. Ja? Ja. Ino mag ede ja no bana bom. Tak steji nya dat de man kapot karakaji. Nee. Nee. Je bent een mens. Zelfstandig. Ja, je bent een zelfstandig Ja. mens. Na common sense. Ja. De jum sorgo taki im sorgo fi serefi. Jepi serefi. Ja. Bouw je gezin op. Ja. Sorgo taki jiup ki wan voorsprong. Ja. Isabi toch. Ne wakti otelanti o jiwan sani fika libi. En daarom het hele jongen toe, de gascoro toe. Ja. Scoren leri. En die gascoro, dan uiteindelijk dat Yusrif kan zorgen schrijven. De motto van ma je pa ma ook toe, want Ja. je slaagt toch? Ja. Dat diploma je ook deka. Nee, Je pa nee. ma ook toe gewoon para. Ja, want de electa libina also. Dat. Maar je tan verzwaring. Ja. Dat we tan drie nanga voor nanga vijfie gezin. Ja. Want met de zeker tak boom voor ook moet aan per nasi. Ja. Po kan go tak we go bijin dape. Ja. Isabi toch? Ja. Zo zijn er ook al. Ja. Ja. Dus sabu serefi. En desma di me taki de sabi. Omdat mi meke me. Want mi pur dot waji. Ja, mi waise starati. Ja. Ala di Ja, maar ja, bega dat- skoro. Ja. Ja? Ja. Mi waise starati mi do ala santele gado sarmi. Ja.
Mi fena kans Ja. en mi benutting. Ja. En dat me actief uno toe. Dus desma di metaki. U archu kakao yesi. U archi bungsa metak. Uno mek no wan politik. Kombruya unu. Tak da watches, disi watches, dati watches. So, Ja, je sabi toch. A politik moest voeden je op. Am train you. Je sabi toch. Wopo coöperatie. Stichtingen. Voor dosani. En of go corromper, maar opposani, coöperatie, landbouwcoöperatie, de sandatu. Go bijje parani. En daarom ik met tataken en je kan het in het klein doen. Gezinslandbouw. Trusjani na grond, pranwasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De katak ai mina wat jaja sarna uma. Of wat jaja sarna man. Met naptap miserefi. Isabi toch. Want het is een uitkomst. En dat mesje alla day. Dat if me los tu nyawan episode meti, dan de gruntu di mi puru, dan me ka sorgo taki minaf go baya gruntu dat da money vrij, dan ka baya episode. Sasane Europa. Asasane woro. Ja, Sasane Europa. En mine na masar dek neti gambo. Ja, maar zeg gaan we uno van programma die zie we tantaken. We tak angasana volk. Dat jaren if you want make you kondre go fruit. U taking ba in Morocco, dat in de zeker. En doe ook toe, je dan trouwe doti dat bro. Na je senang, je dan dot je kondre, je hoor je kondre. Allemaal klagen over, af alleen komen. Je ziet sa plastic zaka, papier, alles aan het slingen dape. Maar plastic zaka no, van op hemel kan bro. Na je lek senang, trouwe dape. En natuurlijk, de klagen, regering doet niks, regering doet halen. Maar na je schuld. Dus vanuit het programma die zie, we actie nu. Lek senang, no trouwe doti tap strati. Kita kung gran tangi, tuwang tralis baga. Get up, stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't.